De ontdekking van de poetsclub die we hebben gedaan het afgelopen seizoen. Ik denk dat ik ook spreek voor Jeroen. Ja hoor. Kijk, fijn, dankjewel. Dames en heren, hier voor jullie Eelkje Christine Bos. Wat een liefde. Ja, dankjewel. Echt heel lief. Vrije vlucht. Hij stapelt zich op het containerschip, stapelt weer af in de haven. Ziet onder zijn voeten de stoep naar het oosten draaien, zoekt naar toekomst. Ziet lakens wapperen, ziet wind in de zeilen, gebouwen varen weg als hij zijn hoofd kantelt. Nu prevelt hij tegen de hond die nooit van hem is, dat de vogels vertrekken, dat de stad zelf ook verdwijnt, verandert. Het is laat. De tram rammelt voorbij door de stad die eromheen beweegt. Verandert, verdwijnt. Als in augustus de containers vertrekken, zal hij ook gaan. Met alleen zijn naam. De seizoenen zijn in zijn knieën gaan zitten. In zijn kop, in zijn rug was hij maar piloot geworden. Nu scheert hij te dicht over het water. Het is geen vliegen meer, het is geen dromen meer. Er is geen huis meer, alleen huisgenoten die hem niet omarmen. Maar de zee, het water is zo zacht. Er is weinig zo heerlijk als huilend wakker worden. Ik vreet me hier helemaal uit. Ik zweer het je, als het nodig is, bots ik net zo lang tegen de holle randen van je schedel. Tot we openbarsten, jij en ik. We gaan beginnen, kleine. Kom. Janken vanuit je kindertenen met uithalen die rafelen. Tot ver buiten deze droom zelfs. Rijken naar een troost van een ander soort dan de man hier. We zullen nooit iemand vertellen welke horror in ons hoofd kan woekeren. Eerder nog scheur ik mijn tong met woord en al zo uit mijn mond. Dan... Nou, laten we de stemming weer een beetje oppikken, jongens. Voorwerp onschuld. De stoep waarop je struikelt huilt een beetje met je mee. De dakpan wankelt en zegt sorry. Handen van een moordenaar sluiten zich zuchtend om een hals. De regen valt met tegenzin op onze wolgefeunde haren. Dat stelt me gerust. De dingen zijn erbij. Tot ik op een dag een brief krijg van de dingen... waarin ze afstand doen van al hun medeplichtigheid. En weer verdwijnen naar er niet van weten. Eén laatste kleine. Humpty Dumpty. Op de laatste dag van de zomer schroef ik mijn armen van mijn romp, mijn benen ook. De schroefgaten smeer ik in met je laatste woorden. Zo blijf ik stabiel als een tuimelaar. Dankjewel. Aan de laatste dichter, voordat we even een kwartiertje gaan pauzeren, de nobele taak om... in deze voetsporen te trainen. Dames en heren, als afsluiter Jeroen Naaktgeboren. Yeah!